gegeven moment kwam hij dus naar me toe. Toen zei hij, you are the world champion now. En ja, dat was wel een onwerkelijk gevoel. Het is net te missen. Jeste Ma had er zo'n dit weekend een wereldkampioen bij. Het huis van Willem Wiersema is versierd en een van zijn allereerste zielboordjes stiert vaarhoers te pronkjen. Het is ongelooflijk wat er is gebeurd. Ik ben overspoeld met felicitaties en appjes. En ja, fantastisch. Gewoon warm onthaald in het dorp ook hier. Thuis in Jeste Ma kan Wiersema even bekomen van wat er zo'n oranje weekend op een oorkamer is. Ik lag ongeveer achter die Fransen. Dus er zijn er 3 los en die 4e ligt daar. Hij zielt in de Ilka Son-klasse, wat voor hen bekend stier als de laser radiaal. Oranje weekend wie in China het WK en hij zie geen in de rekken mee houden dat de wereldkampioen worden koeën. Misschien is top 20, top 15 haalbaar als alles goed gaat. Ik denk als we vooraf hadden bedacht van nou, hij wordt 15e, dat hij een heel prima toernooi had gevaren. En ja, deze zag ik niet aankomen, nee. Het wie een nieuwe WK van Wiersema, hier op archiefbeeld. Want de eerste 4 dagen koerde het vanwege te min wien net zield worden. In de laatste 2 dagen koer het wol en master 4 wedstrijden zielen in een kwartskof ketiert. Wiersema hier wol in de gaten dat het goed gie. Maar zo goed? In de haven vertelde een Australische zeiler mij van... ja, je hebt evenveel punten. En ik verstond het eerst niet. Nou, dat bleek evenveel punten als de nummer 1 te zijn. Dus ja, onwerkelijk. Ik geloofde het ook niet. Van, dat kan toch niet dat dit zo goed is. Wat de prestatie nog knapper maakt, is dat Wiersema zielt in een van de meest prestigieuze klasses. Heel erg wijdverspreid, de meeste bootjes ter wereld, de meeste landen ook ter wereld, vaak ook de meeste deelnemers. Dus dat maakt die klasse heel sterk, heel veel competitie. En er zijn er maar 2 Nederlanders voor hem eigenlijk. Willem is de 3e Nederlander die dit ooit heeft gepresteerd. Dus wat dat betreft is het echt wel heel uniek. Dat de wereldkampioen wordt, jet Wiersema uiteindelijk van zijn Cypriotische concurrent Pavlos Kontides. Die wie belutsen bij een protestsituatie. Die besloot zich uiteindelijk door de situatie terug te trekken uit een race. Waardoor ik de koppositie in het klassement zou overnemen. Ja, ik geloofde niet dat het gebeurd was. Maar op een gegeven moment kwam hij dus naar me toe. Toen zei hij, you are the world champion now. En ja, dat was wel een onwerkelijk gevoel. Zo gaaf. Dat hele eer. En zoals een echte topsporter zocht Wiersema alweer verder. Naar het EK van komende Simmerbiegeliks. En naar dat ene grote doel, hoe hier. Ja, het is een onwijze motivatie om zo door te gaan richting de Olympische Spelen.